Ja, blijven. Nu moet je nog even goed. Kom. Annie, daar. Ja, dankjewel. Dat is het Sociaal Historisch Centrum Limburg en het Mijnmuseum. Ik ben Eke Zijlstra. Ik mag sinds een aantal maanden voorzitter zijn van het bestuur. En wij zijn alle vrijwilligers, dus onze vrijwilligers heet u ook van harte welkom. Wij hadden niet gerekend op zo'n grote opkomst. Dat begrijpt u wel. Dus de helft moet staan en de andere helft mag zitten. En dat is heel verstandig nu dat u vast bent gaan zitten. We hopen dat het niet te lang voor u duurt, mocht dat zo zijn. En er zijn mensen die staan en die echt denken, dit houd ik niet langer vol. Ga op de grond zitten. Want we kunnen geen stoelendans doen, dan zou het allemaal te lang duren. En wij moeten nog de mars naar het centrum van Heerlen gaan doen met elkaar. Het is een hele bijzondere ontmoeting vandaag. Want u bent hier in het Mijnmuseum. Dat had u al door, denk ik. En we hebben een heel bijzonder onderwerp. Want het gaat in ons museum niet alleen over de geschiedenis van het werken in de mijnen. Het ondergronds werken. Wat de mijnwerkers in hun vak meemaakten. U kent het allemaal, de verhalen over de koempels, de koempelmentaliteit, de geschiedenis van de steenkool. Iedere keer als ik het verhaal mag vertellen, zeg ik er altijd even bij tegen iedereen, ook hier in Limburg. De Nederlandse economie, vanaf begin 1900 tot ver na de Tweede Wereldoorlog, draaide op steenkool die hier gedolven werd. Dat vergeten we nog wel eens. Er zijn wel wat gericht op hoe was het nou in die mijnen en onder die mijnen. Maar dat wij zo'n belangrijke bijdrage hebben geleverd aan de Nederlandse economie, moeten we ons ook iedere keer voor ogen houden. Nu gaat het vooral over aardgas en dat we van het gas af moeten. Wat ik overigens een hele rare uitdrukking vind, eerlijk gezegd. Ja. Maar u ziet dat die transitie van energie een enorme gevolgen heeft voor de regio waar het gebeurt, de mensen die er wonen en werken. En dat was hier dus ook zo. En daar vertellen wij over in ons museum. Maar we willen meer. We willen ook het verhaal eromheen vertellen. En vandaag hebben we een heel bijzonder verhaal. Het verhaal van de mijnen, de mensen die in de mijnen werkten, hun familie, de vaders, de moeders en de vroedvrouwenschool. En dat is toch een prachtig onderwerp, want ik ben een beetje schuldig aan een deel van die geschiedenis. Nou, zult u denken, hoe komt dat nou? Je ziet er nog zo jong uit. Nou, u weet dat de vroedvrouwenschool op een gegeven moment ook naar Kerkrade is verhuisd. En toen daarna naar Maastricht. En iedere keer als je zo'n beweging in onze regio ziet en hoort, dan ontstaat er onvrede. Dan wordt er gezegd, waarom moet dat nou? Nou, de vroedvrouwenschool is natuurlijk ontstaan, en dat weet u, en daar gaat zo mij de volgende spreker wat van vertellen, omdat er grote kindersterfte was in onze regio. Overigens niet alleen in Limburg, hè. We moeten ook eens ophouden met ons altijd maar dat het hier anders zo slecht was. In heel Nederland was er veel kindersterfte. En het oprichten van de vroedvrouwenschool, het opleiden van verloskundigen, zo zouden we ze nu noemen, vroedvrouwen, was natuurlijk een belangrijke bijdrage aan het tegengaan van die kindersterfte. Zo ook in ons gebied. Nou, om een hele hoop gedoe, dat ga ik u nu niet vertellen, is de vroedvrouwenschool verhuisd naar Kerkrade. Ik was toen directeur van het ziekenhuis. En toen is er een hele discussie geweest over hoe moet het nu verder met die opleiding. En uiteindelijk is die geacademiseerd. Is er gezegd, dat vak van verloskunde is zo belangrijk, dan moeten we ook zorgen dat het zich wetenschappelijk blijft ontwikkelen. Nou, terug naar het verhaal van vandaag. Straks wordt het tentoonstelling geopend over de mijnen en de vroedvrouwenschool. En hoe dat nou in elkaar steekt, dan geef ik graag het woord aan Barbara Bekkers van het Sociaal Historisch Centrum, die u dat gaat vertellen. Ik wens u een hele boeiende middag. Dank u wel. De opleiding van Kerkrade naar Maastricht verhuisde en onderdeel werd van Hogeschool Zuid. En het leuke is, vandaag zijn een aantal studenten die mooie opleiding doen, zijn vandaag erbij, staan daarachter. Op dat moment kwamen wij erbij kijken, het Sociaal Historisch Centrum voor Limburg. Wij zijn een documentatie- en onderzoekscentrum voor de geschiedenis van Limburg en dan met name de 19e en de 20e eeuw. En wij verzamelen archieven en bibliotheekmateriaal op gezondheidszorg in Limburg. Verenigingen, bepaalde particulieren, dus individuen die een belangrijke stempel hebben gedrukt op die geschiedenis van onze provincie en onze regio. En toen die opleiding naar Maastricht verhuisde, toen had het bestuur voldoende historisch besef en die wisten ook wel
wat ze in handen hadden. En die dachten dat archief van die mooie vroedvrouwenschool, van dat instituut dat ook de hele 20e eeuw van Limburg toch wel heel belangrijk heeft vormgegeven, daar moet iets mee. Dat hebben wij hier in huis liggen. En wij willen dat dat graag op een goede plek straks bewaard wordt, zodat het ook bestand is tegen de tand des tijds en dat er in de toekomst mensen nog kennis kunnen nemen van die geschiedenis. En wat hebben ze toen gedaan? Ze hebben toen dat archief overgedragen aan het Sociaal Historisch Centrum van Limburg. En wat hebben wij daar toen mee gedaan? We hebben gezorgd dat het onder de goede omstandigheden bewaard wordt. Dat ligt bij ons in ondergronds depot met hele goede bewaking van het klimaat. Dat is materieel verpakt. Dat pakken wij in zuurvrij papier in, zodat dat inderdaad dus niet vergaat. Delen daarvan worden gedigitaliseerd, zodat straks ook zeg maar nieuwe generaties daarmee aan de slag kunnen. Maar daar blijft het eigenlijk niet bij. We hebben op een gegeven moment gedacht, dat ligt in dat ondergronds depot. En u kunt zich melden bij ons. We hebben een hele mooie studiezaal in een voormalig klooster in het centrum van Maastricht. Daar kunt u allemaal komen. De deur staat altijd wagenwijd open. Maar wat we nu zo leuk vinden is dat we ook met dat erfgoed, dat papieren erfgoed, zeg maar de deur uitgaan. Dat wij dat naar de mensen toe brengen. Want ik zeg altijd maar zo, wij mogen dat beheren. Het bestuur heeft dat aan ons overgedragen in goed vertrouwen. Wij mogen daarvoor zorgen, maar eigenlijk is dat niet van ons, dat is van u allemaal. Dat is van de mensen waar dat erfgoed over gaat. Dat is van die mijnwerkers zelf eigenlijk, dat is van die vroedvrouwen, dat is van al die moeders die hun baby's daar hebben gekregen, alle mensen die daar een opleiding hebben gevolgd, de tuinmannen, de koks, daar is het eigenlijk allemaal van. En daarom hebben we op een gegeven moment gedacht, we gaan daar iets mee doen. Omdat we ook weten hoe dat leeft. Wat voor een instituut, hoe belangrijk dat is voor Zuid-Limburg. Altijd, ja, ik ga het toch doen, want hier, ik denk dat bijna iedereen wel de hand opsteekt. Wie is er in de vroedvrouwenschool geboren? Wie heeft daar zijn opleiding gevolgd? Wie heeft daar gewerkt? Ja, wie was er mijnwerker? En wie heeft er een kind gekregen? Wie heeft er een kind gekregen? Ja, goed zo. Ja. Ja, inderdaad. Vrouwen hebben we eigenlijk... Ja, dus krijg je geen geboren. Nee, vrouwen is ja. Maar zo zie je dat dus in Zuid-Limburg heel veel mensen kennen die vroedvrouwenschool en die hebben daar dus een persoonlijke band mee. Die hebben in hun eigen levensloop is die vroedvrouwenschool voorbij gekomen. En het leuke is, omdat wij over de hele breedte van de geschiedenis van Limburg van alles in huis hebben, kunnen wij ook dwarsverbanden zien. Dus we hebben op een gegeven moment zijn we gaan kijken in de jaarverslagen van de Algemene Mijnwerkersbond. En daaruit blijkt dat er dus heel wat vrouwen uit mijnwerkersgezinnen hun baby in die vroedvrouwenschool kregen. En we hebben een collega, historicus Willibald Rutte, die heeft een soort steekproef gedaan. Die is gaan kijken hoe in de jaren 50 dat beeld was. En nu blijkt dat 1/3 van de baby's die daar werden geboren mijnwerkersbaby's waren. En dat is dus een enorm aandeel. En midden jaren 50 waren dat er 4300 per jaar. Dat zijn echt, moet je eens even denken hoeveel dat er dan per dag zijn. En dat zijn dan alleen nog de mijnwerkersbaby's. Hè? Dus dat keer 3. Dus dat waren echt de hoogtijdagen. Dat was enorm, ja, ik zie hier al mensen die zich nog heel goed kunnen herinneren, al die baby's op een rijtje. En hoe kwam dat nou, zeg maar, dat er zo'n nauwe relatie was tussen dat mijnwezen en die vroedvrouwenschool? Dat kwam dus met name door dat Algemeen Mijnwerkersfonds, die hun leden ja, eigenlijk wel voorschreef dat die vrouwen moesten bevallen in die vroedvrouwenschool en niet in het Sint-Josef ziekenhuis. Niet omdat er nou iets mis was met dat ziekenhuis, maar omdat die vroedvrouwenschool zo goed stond aangeschreven. En inderdaad, begin van de eeuw een hele belangrijke rol heeft gespeeld in het terugdringen van die kindersterfte. Dus dat was echt een goed ziekenhuis, om daar een goede kliniek, om daar je kind te krijgen. Dus al die mijnwerkers die gaven daar gehoor aan. En het mooie was, dat Mijnwerkersfonds dat vergoedde de verloskundige hulp. Dus zelfs de vrouwen die thuis bevielen en niet in de kliniek, die kregen een vroedvrouw toegewezen die haar opleiding aan dat instituut ook had gevolgd. En die kosten werden ook vergoed. En die nauwe relatie die stamt al vanaf 1924, toen was dat voorschrift. Nou, en als je dan gaat kijken in Limburg, hè, we hebben dat mooie erfgoed om onze hoede, waar gaan we dan mee samenwerken? Natuurlijk met het Nederlands Mijnmuseum. Dus we zijn heel blij dat we nu samen dit project hebben kunnen doen.
Bij ons is het onderdeel van een heel groot project rondom die Vroedvrouwenschool. We hebben 1,5 jaar geleden een hele mooie crowdfunding actie mogen doen, waar ook een aantal van jullie goed aan hebben bijgedragen. Dus het wordt ook steeds meer bekend van, dat het er is en dat er iets mee gebeurt. En we hebben dat nu samen met het Nederlands Mijnmuseum gedaan. Maar dat is niet een samenwerking van 2 instituten. Want het allerleukste van dit project is dat we dat samen hebben gedaan met heel veel mensen die vandaag ook hier aanwezig zijn, die dus zelf hun materiaal hebben ingediend. Dus het is niet alleen maar het verhaal van de instituten, maar ook het verhaal van de mensen zelf. En Simone zal nou vertellen hoe dat precies in zijn werk is gegaan en hoeveel plezier we er achter de schermen nu al aan hebben beleefd. Dank u wel. Ja. We werden inderdaad benaderd door het Sociaal Historisch Centrum om hier aan mee te doen. En toen kreeg ik dus de vraag van, ja, willen jullie met ons samen een project doen rondom de Vroedvrouwenschool? Ja, toen ging ik bij mezelf even denken van, ja, Vroedvrouwenschool, mijnwerkers, waar zit die link dan? En toen dacht ik aan mijn eigen fotoalbum van toen ik ben geboren. Dat fotoalbum begint met mijn moeder, die zwanger was van mij. En het eerste fotootje van mij is genomen in de Vroedvrouwenschool. Ik ben zelf niet daar geboren, maar ik was te klein. Dus binnen een kwartier nadat ik geboren was, moest ik in die Vroedvrouwenschool zijn. En heb ik daar 3 weken lang gelegen. En die eerste foto's, dat zijn dus ook foto's van mij, heel klein in een mega groot bedje. Met een beer naast me, die ziet eruit alsof die zo groot is. Die was ongeveer zo groot, maar ik was gewoon heel erg klein. En mijn vader en mijn moeder die showden mij zo naar het raam, want er was een raam en daar lieten ze mij zien. En achter dat raam stonden mijn familieleden, waaronder ook mijn opa. En mijn opa was mijnwerker. Mijn opa heeft gewerkt onder de grond in de Wilhelminamijn. Dus bij mijzelf zat die link al tussen de Vroedvrouwenschool en het mijnwerkersverleden. En toen ik inderdaad ook hoorde van die link vanaf 1924 al, dat er tegen mijnwerkers werd gezegd dat ze een kindje moesten krijgen, of de vrouw moest een kindje krijgen in de Vroedvrouwenschool. Ja, ik denk er moeten duizenden mensen zijn die link ook kunnen leggen. En daarom dat we het ook zo belangrijk vonden, want de verhalen die we allemaal kennen, hoe kwamen die steenkolen naar boven en dat werk ondergronds, hoe zwaar dat was, hoe heftig dat was voor die mannen, de gevolgen daarvan, die verhalen die kennen we en die staan opgeschreven, die staan gedocumenteerd. Maar de verhalen van die mannen die thuis kwamen bij hun gezin, bij hun kinderen en bij hun vrouw, hoe gingen ze daarmee om? Waar hadden ze het over? Wat vertelden ze? Vertelde die mijnwerker thuis over zijn werkdag, wat hij had meegemaakt? Vertelde hij dat wel eens aan zijn kinderen of misschien juist helemaal niet? En hoe ging dat dan thuis? Hoe waren die relaties, hoe waren die banden met elkaar? Dat zijn de verhalen die niet per se altijd zijn opgeschreven en die wij dus willen gaan verzamelen. En dit project is dus ook inderdaad zo'n project waarbij je mensen vraagt hun verhaal te delen over die tijd. En dat zijn vaak verhalen die nog nergens staan opgeschreven. Dus die heel uniek zijn, maar toch ook heel typerend zijn voor die tijd. Dus het Nederlands Mijnmuseum vindt het heel belangrijk om de verhalen van mensen te verzamelen en daarom dat we hiermee zijn begonnen. En inderdaad, zoals Barbara vertelde, wij zijn inderdaad begonnen met het uitsturen van oproepen. Dus eerst, en we hebben nog een oproep gedaan naar mensen van, heeft u die link in uzelf, heeft u daar foto's van, stuur ze op. En dat is ook gebeurd. We hebben zo'n 50 tot 60 reacties gehad, mensen die hartstikke enthousiast waren en van alles opstuurden. Maar als je echt ging kijken naar een foto, werd het toch wel wat lastiger. Er moesten echt hele mooie foto's komen en mensen vonden de foto niet of hadden geen foto van dat moment. Dat kwam ook heel vaak voor. Dus uiteindelijk hebben we zo'n 15 tot 20 foto's gekregen. En daaruit bleek eigenlijk 2 dingen. Ten eerste was het vaak een doopfoto. Dat was toch het fotomoment. Dan werd het kindje op de foto gezet. Dus heel veel dopen hebben we binnengekregen. En wij vroegen ook foto's waarop de mijnwerker te zien was. En dat was ook wel heel lastig. Want er waren dus heel weinig foto's waar de vader op stond. Meestal was het moeder met kindje. En vaak, we wilden het verhaal laten zien op 1 foto, de link. Dus die was ook wel wat lastiger. Dat zijn ongeveer de reacties die we hebben gekregen. Heel veel positieve reacties, maar ook zeker verdrietige reacties. Er zijn ook mensen die ons hebben benaderd met, ja, hoe kunnen jullie nou iets van vertellen over die Vroedvrouwenschool? Daar heb ik zo'n
vervelende en verdrietige herinneringen aan, omdat er natuurlijk ook dingen misgingen en kindjes die doodgeboren werden en dergelijke. En dat is ook iets wat erbij hoort bij het leven en bij het verhaal wat wij gaan vertellen. Dus wij willen ook beide kanten van de medaille laten zien. De vreugdevolle momenten, maar ook zeker ook de verdrietige momenten hebben een plekje gekregen in deze tentoonstelling. Dus het is ook een eerste stap om heel veel verhalen te gaan verzamelen van mensen, van vertel eens hoe dat was. Hoe ging dat nou vroeger en hoe deed u dat en. En dat gaan we ook verder uitbreiden in samenwerking met Heerlen Vertelt. Dus dat is een website waarop mensen hun eigen verhaal kunnen opsturen en dan wordt het daar geplaatst. Daar gaan we een samenwerking mee aan en er worden weer oproepen uitgezet van mensen die misschien iets kunnen vertellen over bepaalde onderwerpen, zoals we nu hebben gedaan met de Vroedvrouwenschool. Nou, dit is, ik vind het natuurlijk een hele mooie tentoonstelling geworden in de buitenkant van de Royal. En die tentoonstelling blijft niet alleen maar daar hangen. We gaan reizen met de tentoonstelling. Dat betekent dat die in januari en februari hangt bij Royal, waar die nu hangt. En vanaf maart gaat hij naar de Academie Verloskunde in Maastricht. En daarna zal hij ook in verschillende bibliotheken worden getoond in de Mijnstreek. Dus zo kunnen we ook zoveel mogelijk mensen, zoveel mogelijk publiek laten kennismaken met de verhalen en ook met de link tussen die Vroedvrouwenschool en het Mijnwerkersverlenen. En wie weet komen er nog meer plekken dadelijk, worden misschien geopperd waarvan we denken, nou dat is ook wel een hele mooie plek om die tentoonstelling te laten zien. Ook is het zo dat die tentoonstelling nog uitgebreid kan worden. Dus misschien lopen er nu mensen langs en denken ze, ja maar zo'n foto heb ik ook, of dat heb ik ook meegemaakt, of ik heb dat ook in mij zitten, die link. Dat kan, dan kunnen ze ons benaderen, foto opsturen, verhaal opsturen en dan kan die tentoonstelling zich nog gaan uitbreiden. Maar vandaag gaan we hem officieel openen. Dat gebeurt niet hier. Dat gaan we ook echt doen daar waar die hangt, namelijk bij de Royal. Wat we gaan doen, we gaan met z'n allen lopen naar de Royal. Dat gaan we dadelijk naar buiten, naar links. Ik zal erop lopen, u kunt achter mij aan. Via het Maankwartier gaan we naar de Royal. Als u dat niet kunt lopen, dan kunnen we ook even kijken of we misschien wat auto's kunnen rijden. En dan zien we ons bij de Royal. Bij de Royal staat Barbara Bekkers, die net hier stond. Die staat er op u te wachten. Samen met Lotte Walda. Dat is een singer-songwriter, een dame die speelt voor ons een liedje. Op de tentoonstelling is een rood lint gespannen. En ik wil dan vragen om de mensen die hebben deelgenomen, dat die gaan staan bij hun eigen foto. Die krijgen van ons een schaar. Dan tellen we af van 5 naar 0 en dan knippen we met z'n allen het lint door. Oh ja. Dan wil ik u ook vragen om na het doorknippen, om alsjeblieft even te blijven staan bij de foto. En dan vragen we onze fotografen om foto's te maken van u bij de foto. Dus nou de mensen die op de foto staan, nu en vroeger. Dat willen we gaan doen. Ja? Oké. Nou, dankjewel. Er zat een fototoestelling en dan rijden we op pas op En hebben we daar meneer Schobbe, die grote meneer, die krijgt ook een schaar. Ja. Jammer van de strijd. Hoe dat? Acht, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ik zie het knip niet. Ik zie het knip niet, meneer.
Ja. Dit is een kleine meisje, het zusje, Mirjam. Ik ben de baby Rob. En dit is mama Nettie. En ik ben ik. En mijn vader die is dood, dus Ja. die hebben we niet Die meer. is helaas Die overleden. hebben we wel nog op de foto. Ondergronds. Ondergronds. En dat ben ik ook. Ja, die rechts vooraan, dat is onze moeder. En die zou nou dit jaar 101 geworden zijn. Tweede van rechts. Nog een keer. Nog een keer. De tweede van rechts is onze moeder. Die deed daar haar opleiding en ze zou dit jaar 101 geworden zijn. Left my little light truck.